Dit is mijn vernevelapparaat. Pufke die ik elke dag een stuk of 6, 8 keer moet nemen. Dan heb ik nog algepeum en zalf heb ik nog. Omdat ik heel erg onder het eczeem zit. Hier heb ik nou weer orenvernevel flacons, zodat ze dat dan nemen. Dan heb ik nog orenpeeltjes voor als ik een allergische reactie heb. En nog eegdruppels. Deze medicijn maakt de 22-jarige Sanne Menger alle dagen broeken. Ze had de zwaarste vorm van astma. Een goede behandeling in Nederland is er net. Dus moet ze 1 keer in de periode naar het Zwitserse Davos om te revalideren. Maar de zorgverzekerders willen de reis net meer vergoedje. 3 maanden hebben we een aanvraag gedaan voor Zwitserland om te revalideren. En terwijl mijn aanvraag rond en de machtiging onvregen weer, het Zorginstituut bepaald dat wij net meer een machtiging mochten krijgen vanuit het basispakket. En toen had de verzekering zo van, nou prima, het mooi net meer, dus de krijg zet ik net meer. Voor Sanne een groot probleem, want ze had de behandeling hut nodig. In Zwitserland, in Davos, is het gewoon de lucht die je net krijgt op iets van 1800 meter. Ja, die is daar 6 keer, daar is geen allergenen, daar is geen huisstofmijt, dat heeft er al net op die heegte. En dat zorgt ervoor dat we genoeg lucht hebben om de behandeling te kunnen volgen. Ik ben er nou 3 keer geweest. De eerste keer wie ik 11. En nou, de laatste keer dat ik me wist is bijna 3 jaar geleden. En ik kwam daar binnen met zwier prednison, antibiotica, meer dan 15 pufjes op een dag. En ik kwam met 4 pufjes weer thuis, 10 kilo eruit, geen prednison, geen antibiotica meer. En ik kon gewoon met 10 kilometer fietsen zonder moeite. Dus doet ze begin deze maand te jaren krijgen dat de behandeling net meer vergoeden wordt, starten ze met lotgenoten en longartsen een petitie. Ik stuurde ze brieven uit Tweede Kamerleden. Afgelopen jaar is alles langzaamaan bergafwaarts gegaan. Er kwamen veel griepen voorbij en ik kwam er niet zomaar meer bovenop. Langzaamaan ging alles afbrokkelen. Ik weet dat het bijna niet voor te stellen is hoe het voor iemand van 22 jaar is als alles ineens niet meer kan. Elk griepje dat voorbij komt krijg ik en ik word steeds zieker en zieker. Sporten kan ik steeds minder, tot op dit moment dat ik niet meer eens op de fiets naar mijn werk kan. Dus telkens opgehaald en bracht moet worden door mijn collega's. Dit maakt me zwaar ongelukkig en al die extra tijd met vernevel, antibiotica en andere medicatie helpt er natuurlijk ook niet bij. En maar succes. Haar aanvraag is toch goedkeurd en in januari mag ze naar Davos ta. Toch is de toekomst nog net wis. Nou hoop ik natuurlijk nog wel dat ik nog wat oplevend, want ik ook ken ik nou die in een periode moet ik waarschijnlijk weg. En ik heb een jong zusje die het krijgt ze erg het als mij. En zij is nou jochen, maar sinds 2014 mag er ook in bij meer naar Davos. Dus er moest nou 16 wezen. Dus ze moet sowieso nog 1 wachtje. Maar mijn mem en ik zo en ik, als het dan ineens fut gaat, dan heb ik net een uitzicht van misschien kan zij een periode heen. Zij loopt ik heel vaak in het ziekenhuis en zij had ik prednison, wietkoheeg en mist heel veel op skullen. En dan mist Jochen hier. Dus ja, net in ben van Jochen zou dat natuurlijk moeten hebben. Dus ook in een hele weekend naar skullen kerst of kom met bandjes kerstbuts. Ik bedoel, er is een band, daar is band voor.